Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Een historische dag vandaag op Curaçao. Bijna alle patiënten van het Sint-Elisabeth Hospitaal gaan over naar het Curaçao Medical Center. Naar de opening van het nieuwe ziekenhuis wordt op het eiland al lang uitgekeken. Het oude ziekenhuis is 164 jaar geleden opgericht door Nederlandse kloosterzusters, maar is nu oud en kent door geldgebrek veel problemen. Toch was het nog even spannend, want pas gisteravond laat kon groen licht worden gegeven voor de overgang van de patiënten. Dit vanwege problemen met de telefoonlijnen. Die werden echter op het laatste moment gerepareerd. Voorlopig blijven nog 3 afdelingen in het oude ziekenhuis operationeel, omdat die nog niet zijn afgerond in het nieuwe ziekenhuis. Extra deed vandaag op haar Facebookpagina uitgebreid verslag van de bijzondere dag. Er is sprake van een gespannen situatie in de gevangenis. Gisteren zouden verschillende gevangenen al in hongerstaking zijn gegaan en vandaag zouden anderen zich erbij hebben aangesloten, zo is te lezen in de Extra vandaag. Een van de oorzaken is een nieuwe regel van de directie dat er geen doeken meer mogen worden opgehangen in de cellen. Die worden opgehangen om juist de zon tegen te houden. Verder zijn er ook al lange tijd klachten over het eten. Dat zou niet gevarieerd genoeg zijn. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten heeft bekendgemaakt dat het faillissement van de Banco del Orinoco van kracht blijft. Dat is een gevolg van de uitspraak van het gerecht in eerste aanleg van Curaçao. Volgens de rechtbank heeft de bank gebruik gemaakt van vervalste documenten om haar financiële positie te onderbouwen. Verder heeft de bank 900 miljoen Amerikaanse dollar schuld. De politie heeft gisterochtend 3 mannen opgepakt die ervan worden verdacht eerder op de dag een gewapende overval te hebben gepleegd in een huis in Terra Cora. Daar mishandelden ze een bewoner en gingen onder bedreiging van wapens met geld er vandoor. Het drietal overviel direct daarop de chauffeur van een auto van C-Post en vluchtte weg met de auto. Die auto werd later aangehouden in de buurt van Juan Domingo met 1 van de mannen erin. Kort daarop werden de andere 2 op straat aangehouden. De Sint Maartense politicus Theo Heiliger is gisteren vrijgesproken van het omkopen van een parlementariër in 2013. De rechter acht het niet bewezen dat Heiliger geld en een ministerspost zou hebben aangeboden aan politicus Romain Laville in ruil voor het opgeven van zijn zetel. Het Openbaar Ministerie eiste 12 maanden gevangenisstraf, waarvan 6 maanden voorwaardelijk. Daarbij kwam nog een verbod op deelname aan verkiezingen van 5 jaar. Heiliger is hierbij vrijgesproken, maar hij is nog wel verdachte in een grote fraude- en corruptiezaak in de bouwsector van Sint Maarten. De verwachtingen waren hoog gespannen, maar Curaçao heeft gisteravond met 1-2 verloren van Costa Rica. Plaatsing voor de Nations League wordt daardoor heel lastig. Curaçao kwam in de eerste helft vroeg op achterstand, maar scoorde zelf nog voor rust. In de tweede helft, met maar 10 man, wist Costa Rica echter nog te scoren. Curaçao heeft nu nog maar een hele kleine kans om groepswinnaar te worden. Daarvoor moet Costa Rica zondag thuis verliezen van Haiti. Als dat gebeurt, volgen er beslissingsduels. De nieuwe interim-president van Bolivia erkent Juan Guaidó als president van Venezuela. En dat is een breuk met de koers van de oud-president Evo Morales. Hij was juist een bondgenoot van de Venezolaanse president Nicolás Maduro. Morales stapte zondag op als president en vluchtte vervolgens naar Mexico. Interim-president Janine Áñez heeft besloten oppositieleider Guaidó vanaf nu formeel te erkennen als rechtmatige leider van Venezuela. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.